Nee, hij wil net. Hij won het. Hij wil Henks bloeien. Spannend daar, Joet. Oh, voor mij net, hè. Voor hem misschien, maar hij weet het net. Niks in de gaten. Nee. Sjoukje docht vakkomen of is het een dag als alle oren? En ik houdt Roel in de kleervar. Of net? We gaan dan met jongens. Us Dirk had er zo zijn eigen gedachten noer, want het is weer een Safier. Dirk wil de trailer net in. Ontjeer en geen stap verder. Hij stiet wat er stiet en hij had duidelijk geen nocht in het ritje naar de beste kliniek in Wolvergeer. Zullen we toch wat verschillen, Sjoukje? Ja, wie weet. En hoeveel in jou doet je geholpen waren? Ja, dat ging geruchten dat dat is gossip, hè? Dat Friesje wordt gossip. Ik als wij maar de camera wat meer afstand nemen, slag het net. Us Dirk is, zat Roel zei. Dus dat werd een barig, hè? Maar gelukkig, Sjoukje zet even terug en uiteindelijk stapt Dirk toch de trailer in. Vlug de boel op slot en uit opluchting liet Roel hem op zijn Ron Jans even gaan. Alsjeblieft. Ik denk dat het toch een vakgevoel had. Ik denk het echt. Ja, maar het is alleen maar leuk voor hem. Misschien nou is het even, mijn korte pijn is geen pijn. En het is alleen maar leuk voor hem, want hij kan haast mooi met die orenhindertjes boeten. Nou, daar stap je in. Stap in. Hij is binnen. Hij is binnen, met die jas uit. Onzeker hem in. Er wordt pensioen als Dirk zoen genoeg is voor de operatie, maar ik zoen genoeg voor een verzekering. We doen een algemeen onderzoek. Dus een onderzoek naar het hart, longen, eigen, moelen en dat hele verhaal. En aan de andere kant is het heel belangrijk van hoe het draaft. Hij moet zoen draven, want derde is het van bedoeld. Voeten is het allerbelangrijkste deel van het hinder. En dan moet het werk maar gebeuren. Nou, ik heb Dirk even goed nagehoord. En naar mijn oordeel is het goed genoeg om te verzekeren. Dat betekent dat er nou helemaal niet meer in het paard stiert om de castratie uit te vieren. Die castratie, daar zijn wel wat risico's aan verbonden. Nou, daar ben we dan van verzekeren. En na de tijd, als het al even goed is met Dirk, dan hebben wij nog een keurig product. Dus is er van, als er dan wat met Dirk gebeurt, dan kun je bij u terug. Na je weekend in Us Dirk. D-Day, de dag van operatie Dirk Buitenzorg. Wat zit er in het wasken van deze man? En de verslagjouwer had het te zwier mee.